Hulpverlening in handen van Fouke Rensma. Nou had ik al hier wel even. Dit is de bestandshouding in de wedstrijd. En dan hebben we dit hier voor de derde keer hebben we de nieuwjaarsduik in Geerwerking met Dwarsbelang, de jeugd uit de wedstrijd bij de wedstrijd Keerblieu. Ja, dat is alle partijen ongeveer. Ja, maar dat is echt prachtig dat je met die samenwerking met de jeugd doet. Dat is toch best wel uniek, hè? Maar dat zien we net overal. Nee, het is eigenlijk ontstond die drie linses, maar dat op een gegeven moment met de jeugd in het winkelcentrum een gesprek hier met de winkeliers, met Dwarsbelang. En op een gegeven moment zei van ja, ik heb echt iets leuks met z'n allen in plaats van ja, de trend dat toen, ja, van toen weer toen dat de jeugd toch regelmatig wat negatief in beeld weer. We zijn ja, dat is eigenlijk helemaal net, dat is eigenlijk helemaal net zo. En laten we echt een keer de boete treden met iets positiefs. Dus eigenlijk is er een idee ontstaan, echt door de jeugd zelf, zeg maar. Ja, je springen hier op wat een andere manier als bij orenbekenden naar hier zoeken. Hoe doe je met je precies? Nou, we hebben hier geen strongen, we hebben hier een peloton en een preem. Daar springen ze van dus ben ik voor in diepe water, zeg maar. En dan moeten ze een 15 meter met ze zwemmen echt. Dus het is net van een stroom het water inrennen, maar het is echt doeken. Hoe zal het officiële startschot plaatsvinden? Jacob, een van de jongeren die het eigenlijk al vanaf het begin al belutst is bij de organisatie, die gaat aan ze verklaard, gaat de eerste doeken, gaat de voetje met mijn kabitskot. Ja! Jo! Nou, daar gaat hij hoor! Boos, jongen. Ja, ja. Als dit volk er al hier weer uitkomt, dan zou ik zeggen, die houden ontvangt de mijn grote applaus. Berry vocht? Berry, zus het zin op? Nee, net echt. Nee, ik had al 2 jaar gecoördineerd, dus dat was zo weg, hè. En waarom doe je dit nou? Ja, van de kick. Ja. En wat voor gevoel jou het als naast in het water springst? Opluchting. Ja, zien dat er weer uitkomst. En voor de rest, ja, weet niet. Ja, wat vertel eens, wat had je juist de jongen in? Gisteren Jan, hè? Nou, ik ben Julian op stap geweest, dus dat. Ja, voor de rest, maar ik ben aardig nucht. Nou jongens, ben je er klaar voor? Hier, zitten. Ja. Het gaat wel hard, hè? Het gaat wel hard. Geweldig. Ontvang ze maar mij een daverend applaus. Nou, Berry, doe best erin, best hoe is het gaan? Ja, wel best. Kijk de vragen hier. We snel weer uitkomen en ja. Gewoon een warme chocolade mogen. Hoeveel is het nou? Ja. Weet je, koud. Dus dan was het allerliefst heel gauw in de kleren. Ja, op zich wel. Maar ben wel wat bent op zich. Dus, Eerst een bikkel, altijd een bikkel? ja. Nou, maar gauw achter de warme kleren aan. Dankjewel, Berry. Dat Tiroler meisje in het mannenpak. Dat is wel al, ja, dat is wel een meisje. Je staat wel even.